En wat ook echt heel bijzonder is jullie hebben, we adviseren altijd, personaliseer campagnes. Ja. Maar dat is niet elk merk durft dat, zeg maar. Maar jullie hebben het gedurfd. En kun je er iets over vertellen? Want dat is deze campagne, ik weet niet of je het goed ziet thuis, Ja. maar ja. We zijn er eigenlijk mee begonnen met inderdaad de optimaal multifocaal campagne. Dus gericht op de multifocale doelgroep 40+. Ja. En onze partners hadden daarin ook de mogelijkheid om hunzelf als brildragende een foto te maken. Ja. Maar ook zonder bril. Dus met een bril bijvoorbeeld in een kantooroutfit. Ja. En met contactlenzen bijvoorbeeld als je gaat sporten. Ja. Dus eigenlijk wat wij noemen altijd dual wear. Ja. En dat eigenlijk gecombineerd. En vervolgens konden ze dat dus ook bij deze campagne op bijvoorbeeld social media erbij zetten. Dus daarin heeft OM ons ook ontzettend gesupport. Ja. En ook om het stukje te personaliseren natuurlijk. Want uiteindelijk wordt het hyperlokaal geadverteerd rondom hun optiekwinkel. Ja. En dat zorgt natuurlijk wel voor een stukje herkenbaarheid in bijvoorbeeld een dorp. Ja, en durfden ze dat? Vonden ze dat spannend? Of was er eigenlijk geen objection wat dat betreft? Ging dat eigenlijk wel prima? Dat ging eigenlijk hartstikke goed. Ja. We zagen echt dat best wel veel partners daar gebruik van wilden maken. Ook natuurlijk om het te personaliseren. En je ziet het eigenlijk ook qua resultaten dat het gewoon ontzettend goed gaat. Ja. Maar daar zullen we misschien zo meteen ook nog wel Ja, daar ga ik zeker nog even op inzoomen. Dat vind ik heel leuk. Ja, en want we hebben een soort, de leave behind, maar ook een instructie hoe ze de foto's moesten maken. Het was even spannend of dat lukte, maar het lukte eigenlijk supergoed natuurlijk. Het ging echt fantastisch. Ja. En ik vond zelf de duiker echt geweldig. Mm-hmm. Maar ik vond ook eentje met een carnavalsoutfit volgens mij en een ski-outfit. Ja. Hoe reageerden jullie partners dat ze het mochten personaliseren? Hebben zij meer feedback gehad van eindconsumenten? Hoe hebben ze het ervaren? Nou ja, de reacties waren positief. Sowieso is het natuurlijk leuk om zelf zichtbaar te zijn op zo'n visual. Ja. En inderdaad, dat is ook wel een beetje een van de uitdagingen die we hadden. Dat we de feedback kregen. Ja, we hebben niet het gevoel dat de consument binnenkomt op de campagne. Maar daarbij is eigenlijk de wedervraag van als iemand in de winkel komt, zeggen ze dan ik ben hier, want ik zag dat online. Ja. Dat is natuurlijk niet altijd zo. En dat eigenlijk wilden wij versterken van ze komen wel binnen op de campagne. En daar willen we jullie nu in gaan helpen door zelf zichtbaar te zijn. Want dan denken we, vanuit ons perspectief verlagen we dan de drempel dat ze er wel over beginnen. Dat ze zeggen, wat leuk, die advertentie. En dus ze stonden ook op een bushokje met Digital Out of Home. Dat je, ik heb jou gezien daar. Wat stond je er leuk op? Ja, echt. Dus dat is alweer mooi om te horen natuurlijk. Ja, super tof. Het mooie is ook eigenlijk dat we het één campagne tussendoor niet hebben gedaan. En dat we de vraag kregen, joh, waarom mogen we niet personaliseren? Oké, cool. Ja, echt dus heel tof. De volgende campagne komt het er weer in. Ja, dus en we moeten kijken of we er nog meer mensen natuurlijk kunnen laten personaliseren. En die drempel weg te halen. Ja. Maar daar zijn jullie heel goed in bezig. Dus goed, echt super tof. En dan kom ik eigenlijk ook wel een beetje op de resultaten. Ik had het opgeschreven voor mezelf. Want het was echt wel gewoon bijzonder gewoon om de impact te meten. We zien het, we hebben het ook bij andere klanten al gedaan. Er is dus een groot effect. De zichtbaarheid is echt enorm verhoogd. Mm-hmm. 70% vaker gezien, 130% meer kliks, 80% meer engagement. Maar levert het iets meer op, zeg maar. Zichtbaarheid heeft het meer opgeleverd, maar levert het ook geld op, zeg maar. Ja, nou dat is voor ons, kijk, wij gaan dan kijken wat zijn hun cijfers in daglens ten opzichte van dezelfde periode het jaar ervoor, dat ze hoe het bekijken. En dat valt natuurlijk niet 1 op 1 te herleiden naar dan zo'n campagne. Maar het is er wel onderdeel van. Ja. En we leggen de focus erop. En wat we daarin zien is dat de deelnemers aan de campagne met personalisatie of met Digital Out of Home, die groeiden aanzienlijk meer dan de winkels die dat niet hebben gedaan. Yes. Dus zie je, het lukt gewoon. Heel positief. Als een partner dit dus ook kijkt, ga vooral personaliseren. Ga personaliseren, echt. Ja. En het zorgt er ook echt voor dat mensen in jouw omgeving dus niet de standaard campagnebeelden alleen zien, maar dat ze jou zien. En ze gaan het dus ook vergelijken of ze gaan het combineren met, die is expert op dit gebied. En die kan mij helpen. Dus, precies. Ja. En wat doet het voor jullie merk, zeg maar? Want sommige merken vinden het best wel eng. Want je hebt prachtig vormgegeven materialen, filmpjes. En dan krijg je soms een foto die soms prachtig is genomen en soms misschien wat minder mooi is genomen. Ja. Vond je dat zeker als brandmarketeer? Ja. Nou ja, daar ben je wel voorzichtig mee. Want je wil wel overal waar het Cooper Vision logo op staat, wil je dat het aansluit bij ons merk en de merkbeleving die wij willen uitstralen. Maar eigenlijk was er altijd wel nog een finale check voordat het live ging. En dat is wel iets wat we gewoon moeten blijven doen. We moeten gewoon het merk bewaken daarin. Ja. Maar daarin helpt het ook heel erg dat we wel richtlijnen geven. Dus bijvoorbeeld hoe maak je de video, hoe maak je de foto. Ja. Maar maak het eigenlijk al zo makkelijk
makkelijk mogelijk voor ze. Als ze gewoon die stappen doorlopen, dan kan er eigenlijk niks fout aan gaan en dan kunnen ze het waarschijnlijk gewoon gebruiken. Maar we doen wel die laatste check om zeker te zijn dat het echt aansluit bij het merk. Ja, maar dat is ook je rol. Dat ben je verplicht aan het merk om dat goed te doen. Ja.